Ik ben Boukje Kooi, advocaat in Dokkum, gespecialiseerd in het personen- en familierecht, erfrecht en psychiatrisch patiëntenrecht. Tweetaligheid is heel wichtig hier op kantoor. Wij praten hier op kantoor ook al je Fries. En het is heel belangrijk voor onze cliënten dat ze zich uitdrukken kennen in hun memmentaal. Alle zaken die wij hier behandelen, dat gaat over iets wat meestal persoonlijk raakt. Het gaat over emoties. En dan is het heel belangrijk dat ze dat in die eerste taal dwank is. En we krijgen als advocaat net veel meer informatie van cliënten. Dus het is heel wichtig dat we ze in hun eigen taal onderspreken kennen. Jette Vlien hebben een zaak gehad waarbij spraken we van pleegmoederschap. En de pleegmem die beheerste eigenlijk alleen nog het Fries heel goed. En uiteindelijk weer er een rechter die ik op de zaak ziet en die sprut de pleegmem aan in het Fries. Die vernam dat. En daardoor kreeg de zaak een hele orenwending en kreeg ik de rechter vol met informatie. Zodat deze rechter de pleegmem op haar gemak stelde en goede vragen stellen kon en ik een heel soort antwoorden kreeg. En het zou fijn zijn als rechters onze cliënten laten weten dat ze het Fries wel verstaan. Op begin ze maar een openingszin en dan, als ze dan maar zeggen dat ze het wel verstaan, maar net spreken, ik prima. Ik praat tijdens de zitting ik met mijn cliënt wel even in het Fries om te lezen over de zaak.